De vrede zij met u. Ruim 100 jaar geleden
was er in de abdij van Zevenkerken, jullie wel bekend, een abt, Dom Theodor Nijve. En die abt, die koesterde een droom. Hij wilde een zustergemeenschap stichten die zowel het monastieke levensideaal als de zending zou behartigen. Hij verlangde een gemeenschap van monialen apostelen, zusters die hetzelfde charisma van zijn abdij zou beleven. Het monastieke leven uitstralen en het benedictijnse leven stichten daar waar het nog niet of niet meer bestaat. De benedictijnen van Zevenkerken hadden al sinds 1910 een missiepost in Katanga in Congo. En hun abt verlangde om daar ook zusters naartoe te sturen, monialen missionarissen. Deze droom van abt Theodor Nijve is het zaadje dat wasdom gaf aan de geboorte van Bethanië dit jaar juist 100 jaar geleden. Onder het groepje jonge vrouwen die Don Nijve onder zijn vleugels had, was er de Lophemse Paula Alicia Blomme, geboren in 1885. En dat groepje vrouwen vertrok in juli 1919 naar het Franse Angers om er bij de zusters oblaten benedictinessen, Servantes des Pauvres, hun vormingstijd te doorlopen. En op 19 mei 1921 leggen de eerste zusters hun eerste geloften af. Bethanië is geboren. De jonge zusters keren naar België terug en beginnen hun monastiek leven in wat wij tot op vandaag Klein Bethanië noemen. Het is het kasteel Lisbona, gelegen langs de Torhoutse Steenweg, hier achter onze huidige priorij. De Lophemse zuster Marie-Paul Blomme wordt tot eerste priorin verkozen en zij zal dat blijven tot aan haar dood in 1944. De eerste steenlegging van deze priorij vindt plaats op 21 maart 1924. En die datum vind ik treffend, want op 21 maart vieren wij het lentefeest van de heilige Benedictus. Het zou traditioneel zijn sterfdatum zijn. Onder leiding van de Lophemse aannemer Karel Verhagen en de Brugse architect Joseph Vierin wordt de priorij in verschillende fases opgetrokken tussen 1924 en 1957. De inwijding van de eerste vleugel vindt echter al plaats op 8 augustus 1925. De jonge gemeenschap groeit en bloeit en zal al heel snel een internationale kleur krijgen dankzij roepingen uit bijna heel Europa. Soms vragen mensen met hoeveel zusters we hier maximum zijn geweest. Wel, op een bepaald moment waren er 120 zusters met Bethanië verbonden. Dat betekent niet dat ze allemaal tegelijk hier in de priorij waren, want reeds in 1922, 1 jaar na de stichting, vertrekken er 3 zusters naar Congo. En het zendingsgebeuren zal vanaf dan onafgebroken worden voortgezet. Tijdens de Tweede Wereldoorlog werd de abdij van Zevenkerken in beslag genomen door Duitse officieren en bood moeder Marie-Paul Blomme ons gastenverblijf aan de monniken van de Sint-Andries-abdij. In die tijd was het ondenkbaar dat monniken en monialen samen de gebedsdiensten zouden bidden. Daarom werd het publieke deel van de kerk waar u nu zit ingericht voor de monniken en betrokken de zusters uitsluitend het koorgedeelte. En de gebedsdiensten werden achtereenvolgens door zusters en broeders gebeden. En dit bracht, als het ware, een soort ononderbroken lofzang op gang. Want als de zusters klaar waren, begonnen de broeders en omgekeerd. Na de Tweede Wereldoorlog
werd Bethanië een congregatie. Dat betekent een familie van gemeenschappen. Een congregatie met de naam Maria, koningin van de apostelen, Regina Apostolorum. En vandaag telt onze congregatie 15 gemeenschappen over 4 continenten verspreid. In België zijn er 4 gemeenschappen, Bethanië, Rixensart, Bossu en Virginal. Bethanië is wel de enige Nederlandstalige gemeenschap van onze congregatie. Verder is er in Europa nog een gemeenschap in Portugal die op haar beurt stichtte in Angola. In Brazilië zijn er 2 gemeenschappen, 1 in het zuiden en 1 in Amazonië, in het noorden van Brazilië, een zeer geïsoleerd gebied met een ruig klimaat. Onze zuster Jacinta komt vandaar. We hebben een kleine gemeenschap in Bethlehem, achter de muur in Palestina, waar onze zusters leven volgens de Byzantijnse ritus. In Congo zijn er 5 gemeenschappen, 1 nabij de hoofdstad Kinshasa en 4 in Katanga. En onze Congolese zusters stichten 15 jaar geleden in Tsjaad, in moslimgebied. Overal leven zusters samen volgens de regel van Benedictus. Een sterk gebedsleven, een intens gemeenschapsleven en een hartelijke gastvrijheid zijn de 3 basisingrediënten van ons leven. Onze gemeenschappen zijn, voor allen die hen omringen, plaatsen van stilte en gebed. En in de mate van het mogelijke proberen wij een antwoord te bieden op de spirituele en materiële noden van de plaatselijke bevolking. De missionaire geest zit ons in het bloed, waar we ook zijn. Hier in Bethanië krijgt deze openheid ook op een bijzondere manier vorm, dankzij het onthaal van de meisjes die in de abdijschool van Zevenkerken school lopen. Toen rond de jaren 1960 de eerste meisjes toegang kregen tot de abdijschool, was dat eigenlijk heel revolutionair. Want gemengde scholen waren toen helemaal nog niet aan de orde. Bethanië begon met het onthaal van 7 meisjes. En vandaag mogen wij ons huis delen met 116 meisjesleerlingen van onze abdijschool. De oorspronkelijke gemeenschap van Bethanië begon met 7 zusters. En ook vandaag leven wij hier met 7 zusters van 3 verschillende nationaliteiten. Onze 2 oudste zusters, zuster Miriam en zuster Laurentia, leven sinds vorig jaar in een kloosterbejaardentehuis, Huize Vogelzang, op een boogschut hier vandaan. We zijn ook blij dat we de directeur van dit huis in ons midden hebben. En onze zusters zijn bij ons via de livestream. Samen met die 2 zusters en de 4 zusters van Bethanië die leven in Bossu, telt onze gemeenschap 13 nog levende zusters. En op ons kerkhof liggen er nu ongeveer 90 zusters begraven. En het is een vraag, misschien wel de eerste vraag die mensen ons altijd stellen. En met hoeveel zijn hier nog? En dan antwoord ik graag, we zijn al met 7, 9. U ziet er ook een 8e, dat is zuster Lieve. Dat is een missionaris van het onbevlekte hart van Maria, die het waagt om 6 maanden op sabbattijd in onze gemeenschap te zijn. In naam van al deze zusters mag ik jullie vandaag heel graag hartelijk welkom heten om samen met ons de 100ste verjaardag van Bethanië te vieren. Wij keken er sinds lang naar uit om onze feestvreugde met zoveel mogelijk mensen te delen. Corona stak daar een stokje voor. Daarom richt ik heel graag een bijzonder woord van welkom tot onze ruime vrienden- en kennissenkring die op dit moment via de livestream met ons verbonden zijn. Heel hartelijk welkom. Dank aan bisschop Lode
die ons zo dadelijk in de Eucharistie zal voorgaan. Warme dank aan mevrouw Aniek Vermeulen, burgemeester van Zedelgem-Loppem, voor de zeer warme genegenheid die zij onze gemeenschap toedraagt. Op het einde van de viering zal zij ons toespreken en ik wil u dan alvast vragen om na het slotgebed en de zegen opnieuw te gaan zitten. Dank aan allen die ons in de voorbije 100 jaar geholpen hebben, niet in het minst degenen die er mee voor gezorgd hebben dat we vandaag, weliswaar niet zoals we het gedroomd hadden, maar toch heel waardevol dit eeuwfeest met stille vreugde mogen vieren. Namen noemen is een delicate onderneming. Zoveel mensen hebben hun steentje bijgedragen en ik zou niet graag mensen vergeten. Weet echter wel dat wij jullie allen met dankbaarheid meedragen in ons hart en in ons gebed. Toch wens ik uitdrukkelijk de gemeente Zedelgem te bedanken voor het glaasje dat zij ons, jullie, na deze viering zullen aanbieden. Goede bisschop Lode, mag ik u dan nu vragen om ons in deze feestelijke viering op het hoogfeest van onze heilige vader Benedictus voor te gaan in de Eucharistieviering. Goede zuster Hanna en beste zusters, natuurlijk met plezier. En ik denk dat ik namens u spreek. We zijn eigenlijk fier dat we bij de uitverkorenen zijn om hier in de kerk te kunnen meevieren. En jullie die thuis met ons verbonden zijn, ik begroet u ook. We gaan in de komende uurtje bidden, verbonden met de zusters hier en met zoveel anderen die leven in een gemeenschap. En zo tonen dat God zelf liefde is. Dat, vrienden, hebben we van Jezus geleerd. En Hij is het die ons nu voorgaat. We vragen dat Hij zich over ons, over dit huis en over alle mensen wil ontfermen. Almachtige God zich over ons ontfermen. Mogen Hij onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven. Amen. Eer aan God in den hoge. Thank you.
Laat ons bidden, vrienden. God, Gij hebt de heilige abt Benedictus tot een meester gemaakt in de leerschool van het monastieke leven. We vragen dat we niets stellen boven de liefde tot U en dat wij met een ruim hart de wegen gaan die Gij ons voorhoudt. Door onze Heer Jezus Christus, Uw Zoon, die met U en de Heilige Geest leeft en heerst, God door de eeuwen der eeuwen. Eerste lezing uit het boek der Spreuken. Mijn zoon, als gij mijn woorden aanneemt en mijn geboden zorgvuldig bewaart, en uw oor dan spitst op de wijsheid en uw hart naar het inzicht keert, ja, als gij de schranderheid tot u roept en tot het inzicht uw stem verheft, als gij er naar zoekt als naar zilver en speurt als naar verborgen schatten, dan zult gij de vrees voor de Heer verstaan en vindt gij de kennis van God. De Heer immers geeft de wijsheid. Uit zijn mond komen kennis en inzicht. Hij verzekert de voorspoed van de rechtvaardige en de bescherming van wie onberispelijk leven. Hij behoedt de paden van het recht en beschermt de weg van zijn getrouwen. Dan zult gij gerechtigheid verstaan en recht, rechtschapigheid en alle goede wegen. Iedere dag. Zijn lof ligt mij steeds op de lippen. Mijn geest is fier op de gunst van de Heer. Laat elk die het hoort zich verheugen. Verheerlijk de Heer tezamen met mij en laat ons eendrachtig zijn naam vereren. Verlaat u op hem, dan wordt ge gelukkig, want hij stelt u niet teleur. Thank you.
bemerkt hoe genadig de Heer is. Gelukkig is hij die zijn heil zoekt bij hem. Komt, kinderen, luister naar wat ik u zeg. Ik leer u de Heer te vrezen. Weerhoud dan uw tong van boosaardige taal, uw lippen van leugenachtige woorden. Vermijd dan het kwade en doe slechts wat goed is. Streef altijd naar vrede en laat die niet los. Christenen van Kolosse. Broeders en zusters, doet aan als Gods heilige en geliefde uitverkorenen tedere ontferming, goedheid, deemoed, zachtheid en geduld. Verdraagt elkander en vergeeft elkander als de een tegen de ander een grief geeft. Zoals de Heer u vergeven heeft, zo moet ook gij vergeven. Voegt bij dit alles de liefde als de band der volmaaktheid. En laat de vrede van Christus heersen in uw hart. Daartoe zijt gij immers geroepen als leden van één lichaam. En weest dankbaar. Het woord van Christus mogen in volle rijkdom onder u wonen. Leert en vermaant elkander met alle wijsheid. Zingt voor God met een dankbaar hart psalmen, hymnen en liederen, ingegeven door de Geest. En al wat gij doet, in woord of werk, doet alles in de naam van Jezus de Heer, God de Vader dankend, door hem. Alleluia.
Uit het heilig evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Lucas. In die tijd ontstond er twist onder de leerlingen. Wie van hen wel de voornaamste mocht zijn. Maar Jezus sprak tot hen: de koningen van de volkeren oefenen heerschappij over hen uit en hun machthebbers laten zich weldoeners noemen. Zo moet gij niet doen. Maar wie onder u de voornaamste is, moet als de jongste wezen en wie bevelen geeft als iemand die dient. Wie is immers de grootste? Die aanlicht of bedient? Welnu, ik ben onder u als degene die bedient. Woord van de Heer. Als degene die bedient. Lieve zusters en broeders, dat is het wat Jezus ons vandaag zegt. Ik ben degene die komt bedienen. Ik ben degene die als een diakonos is, als een diaken, staat er in de Griekse tekst. En dat zegt Jezus, het is geen toeval, op de laatste avond van zijn leven. We zijn Witte Donderdag. Hij die spreekt, komt van bij God. Hij was de Heer en hij wordt een knecht, iemand die bedient. Hij is de grootste, daar aan die tafel. Duurt niet lang meer of we zijn weer aan die tafel. Maar daar is hij de grootste, Jezus. En hij wordt de kleinste. Hij is, om met beelden te spreken, uit de hemel neergedaald om hier als een nederige mens onder ons te komen, om ons te kunnen raken met de liefde die van God komt. Vrienden, dat beeld van afdaling, van groot naar klein, vanuit de hemel naar de aarde, van een Heer die een knecht wordt, dat beeld is heel kostbaar voor Benedictus, die we vandaag vieren. En waar de communiteit zich, en je moet toch zeggen, met veel wijsheid en veel humaniteit zich aan spiegelt. Ze hebben een goede patroon. Maar dat wist je natuurlijk al veel eerder. Hè? En vrienden, in de regel van die grote patroon wordt die afdaling naar beneden als de ideale, als de koninklijke weg gezien om bij God te geraken. Voor onze weg naar God spreekt Benedictus van een ladder. Maar het is een heel speciale ladder. De zusters weten het beter dan ik, hoor. Het is niet gelijk dat wij zouden zeggen een ladder om hier ergens in de hoogte te klimmen. Het is wel een ladder, maar het is om af te dalen. Om naar de diepte te gaan. En alleen zo gaan we de ware God vinden. Niet dus door ogen toppen te scheren van deugd of van groot succes. Niet in de taal van Benedictus excelsior, maar humilior, meer naar beneden, daar vinden we de ware God. En ook de ware mens die we zijn. Op die ladder telt Benedictus, het is waar, hè, zusters, wel 12 sporten. Wees gerust, het is geen lange preek. Ik zou er 3 u willen voorstellen, omdat ze ons zoveel kunnen leren. We gaan eraan beginnen. 3 van de 12. Ook voor u thuis, vrienden, 3 trappen die ons enorm kunnen helpen en die de zusters tot op vandaag zoveel hebben geholpen. Benedictus, wie hem een beetje kent, weet hoe nuchter en hoe menselijk hij is. Geneert hem niet. Kijk, een van die sporten, zegt hij, gaat het meteen herkennen. Het zijn letterlijk de lastige en de onrechtvaardige zaken. Dingen die lastig zijn, waar ze ons tegenslag mee doen. Tor, lijkt mij dat zeggen, hè? Onrecht.
en die ons naar beneden trekken. Verwijten die we soms moeten incasseren. We hadden gedacht, een overste, een bisschop, die ons niet goed verstaat. Tegenslagen in een communiteit of thuis die we op onze weg vinden. We zouden het programma voor vandaag, ook met de lezing van vanmiddag om 3:00, niet kunnen halen als we dat hier nu allemaal in detail zouden oplijsten. Wat voor een miserie we kunnen tegenkomen en hoezeer het vernedering brengt, ons aangedaan door medemensen. Het zou een hele, hele lange lijst worden. Maar Benedictus gaat verder. Hij ziet nog pijnlijker momenten die we tegenkomen. En niet zozeer van de anderen. Een andere sport spreekt, een andere trap spreekt over eigenlijk vernederingen die met onszelf te maken hebben, met mij. Slechte gedachten die in mij opkomen, bekoringen waar we allemaal mee te doen hebben, en ik ook. Zonden die we allemaal begaan. In het begin, ook dat is zo wijs, in het begin voelen we daar weinig van. Ik denk, in het jaar 1922, als dat hier 1 jaar begonnen was, zou het een andere preek geweest zijn. In het begin, het is gelijk in een verliefdheid, we leven op wolkjes. Een enthousiaste kloosterzuster, een enthousiaste kloosterbroeder, een enthousiaste christen, net gelijk in een koppel. We zitten nog in de wolken en we zien vooral de vooruitgang. En het geluk, de witte broodsweken van het enthousiasme, de ander en God is binnen handbereik. Maar er komen momenten van dorheid. Er komen met de jaren momenten van beproeving, van onmacht, van zwakheid. Ja, van Godverlatenheid. Dat je afvraagt, maar waar zijn we toch aan begonnen? Heb ik mij niet miskozen? Waarom is het allemaal zo lastig? En vooral, waarom doe ik het eigenlijk niet goed? En heb ik niet het verhoopte succes, thuis of in een communiteit? Net dat, vrienden, net waar dat er voor een gelovige mens zelfs God ons lijkt te ontglippen, of wij in elk geval ver van hem zijn, juist daarom is Jezus mens geworden. Jezus wil naast ons staan, wanneer al die idealen van het begin, al die successen, ja, zelfs al onze beelden over God, die er goed uitzien, hè? Natuurlijk. Wanneer dat allemaal onbereikbaar lijkt. En zelfs een illusie. In die vernederde situatie, Benedictus, hij schuwt de grote woorden niet. Hè? Hij zegt, we zijn gelijk een worm, altijd uit de psalmen. We zijn veracht door de mensen. En ook veracht door onszelf. Maar, en ik ga nu meteen naar de derde trap die ik wil presenteren. Het is al nummer 12 op zijn rij. We zijn helemaal beneden. Dan schiet er uiteindelijk, zegt hij, als het zo tegengaat, hè, dan ziet er uiteindelijk niets van ons meer over. Behalve, en dat beeld komt van Jezus uit een van zijn parabels, dan zijn we gelijk die arme, zondige tollenaar. Die, en u staat daar, hè, die op zo'n plek staat, of liever helemaal al achter aan de deur van de kerk en zegt, ik ben niet waard om binnen te gaan. Ik ben zelfs niet waard om mijn ogen op te slaan naar God. Wijl een trotse fariseer hier helemaal vooraan staat te kletsen tegen God en al zijn prestaties opsommen, dan zegt hij, dan zijn we eerder de man of de vrouw alachter, die zegt, ik ben niet waardig, Heer. We gaan het straks ook zeggen, hè. Bent niet waardig dat jij bij mij komt. Ik kan mijn ogen zelfs naar u niet opslaan. En die moeilijke en ongemakkelijke situatie, die kennen we maar al te goed. Zeker vandaag, in onze samenleving, waar we vooral het negatieve ervaren en uitdrukken, maar ook in onze kerk. We zijn niet talrijk. We zijn niet met de grote successen. We zijn kwetsbaar en we zijn broos. En van die grote constructies van de machtskerk van vroeger schiet niets over. Dat lijkt triestig. En je kunt je afvragen, maar waar haalt hij dan nu op 100 jaar feest zo triestige dingen vertellen? Maar voor Benedictus, met zijn grote wijsheid, is dat een prachtig moment. Hoe pijnlijk ook, als we zo afdalen, en dat is gewoon de realiteit die we alleen tevoren nog niet gezien hadden, maar als we zo op de bodem komen van onze beperkte menselijkheid, pas dan ontdekken we gemakkelijker de waarachtige God. Niet, zegt hij, uit liefde voor onze eigen idealen, maar uit liefde voor Christus,
die ons juist het eerst heeft lief gehad en die juist daarom uit de hemel is neergedaald, om, zoals u, goede ouders of goede religieuzen, net bij de broeder, de zuster, het kind te zijn dat het meest nodig heeft. Daarvoor is Jezus gekomen. Hij zegt, ik ben gelijk een dokter. Natuurlijk niet gekomen voor wie mij niet nodig heeft, voor de gezonde mensen, maar voor de zieken. En geen wonder, vrienden, als wij uit liefde voor Jezus, die zo naar ons toe komt, met alle geluk, als wij ons daaraan hechten, dan doen we wat je Benedictus vraagt. Dan beminnen we niets boven Christus. Dan beminnen we niet meer onze eigen idealen en plannen. Dan willen we niet met veel moeite, daarna geraken we toch overspannen, om boven onszelf uit te stijgen. Dan nemen we vrede met de realiteit, met wie we zijn, de mooie dingen die we kunnen en de grenzen die we hebben. Dan mogen we vertrouwen dat God er is, zo dicht bij ons, dat Hij zelfs in ons diepste diep ons niet alleen laat, maar ons aanvaardt gelijk we zijn. Ook in een kleine en broze gemeenschap, ook in het broze leven dat wij in onze relaties en in ons werk en in onze gezondheid maar al te goed ervaren. Laten we dan God binnen, zoals Hij is, met al zijn mildheid, als een goede vader, als een goede moeder. Als wij hem dan binnenlaten, dan veranderen we. We worden ook mild, we worden ook mededeelzaam. We zijn dan gelijk zondaars die vergiffenis hebben ervaren en die liefde willen beantwoorden. Beste zusters, je zit wel een beetje achter mij, maar ik richt mij toch met heel mijn hart naar u, namens iedereen hier. En namens iedereen die thuis met ons aan het meebidden is. Goede zusters, die ervaring dat God er is en dat Hij, zoals vader Benedictus altijd heeft geleerd, dat Hij juist naar ons toekomt. Dat Hij niet van alles eist, maar van alles geeft, ook in onze grootste zwakheid. Vanuit die ervaring hebben de zusters nu al 100 jaar een hartelijke, menselijke, gastvrije gemeenschap levend gehouden. En hun patroon, degene voor wie zij aan het fietsen zijn bij manier van spreken, wel, het is een uitstekend merk, het is een persoon zelfs, die Benedictus, die grote vriend van Jezus, hij zegt, dat is een leerschool. Het is een school om met God te leren omgaan, met onszelf en met elkaar. En op die prachtige school mogen wij allen, hier nu in de kerk of thuis, en zoveel andere mensen elders, wij mogen daar gaststudenten zijn, op die school van liefde. Wij mogen delen in die 100-jarige ervaring van medemenselijkheid. En het is daarom dat we u zo dankbaar zijn. Het is ook daarom, vrienden, ik zeg het namens u, dat we bidden. We bidden om zegen voor dit huis. We bidden om zegen voor alle zonen en dochters van Benedictus. Zusters en broeders, willen we één van hart ons geloof in God uitspreken. Ik geloof in één God, de Almachtige Vader, Schepper van hemel en aarde, van al wat zichtbaar en onzichtbaar is, en in één Heer Jezus Christus, enige geboren Zoon van God, voor alle tijden geboren uit de Vader, God uit God, licht uit licht, ware God uit ware God, geboren, niet geschapen, één in wezen met de Vader, en door wie alles geschapen is. Hij is voor ons mensen, en omwille van ons zijn, uit de hemel neergedaald. Hij heeft het vlees aangenomen, door de Heilige Geest uit de maagd Maria, en is mens geworden.
Hij werd voor ons gekruisigd. Hij heeft geleden onder Pontius Pilatus en is begraven. Hij is verrezen op de derde dag volgens de schriften. Hij is opgevaren ten hemel, zit aan de rechterhand van de Vader. Hij zal wederkomen in heerlijkheid om te oordelen levenden en doden. En aan zijn rijk komt geen einde. Ik geloof in de Heilige Geest, die Heer is en het leven geeft, die voortkomt uit de Vader en de Zoon, die met de Vader en de Zoon tezamen wordt aanbeden en verheerlijkt, die gesproken heeft door de profeten. Ik geloof in de ene, heilige, katholieke en apostolische kerk. Ik bereid één doopsel tot vergeving van de zonden. Ik verwacht de opstanding van de doden en het leven van het komend rijk. Amen. Vrienden, willen we met vertrouwen tot God bidden. Voor alle bisschoppen, voor bisschop Lode hier aanwezig. Bidden wij voor ons bisdom en voor al haar medewerkers, dat zij leiding geven in een geest van eenvoud en dienstbaarheid. Laat ons bidden. God, u bent liefde, bron van het leven. In dit jubeljaar bidden wij voor al onze gemeenschappen van onze congregatie wereldwijd. Voor allen die leven volgens de regel van de heilige Benedictus. Dat zij het verlangen en onverdeeld zoeken naar God in onze tijd levend houden. Laat ons bidden. God, u bent liefde, bron van het leven. Bidden wij voor allen die in dienstbaarheid en verbondenheid met alle volkeren blijven ijveren voor een sociaal en rechtvaardig Europa. Laat ons bidden. God, u bent liefde, bron van het leven. Heer, hoor ons gebed, wees bij ons en maak ons tot leerlingen van Jezus, uw Zoon en onze Heer.
Lieve zusters en broeders, bid nu dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God de Almachtige Vader. Amen. Heer, zie in uw goedheid naar de gaven die we u brengen op dit feest van de heilige Benedictus. Geef dat we naar zijn voorbeeld u met ijver zoeken en in uw dienst de gaven vinden van eenheid en van vrede door Christus onze Heer. De Heer zal bij u zijn. De Heer zal u bewaren. Verhef uw hart. Wij zijn met ons hart. En brengen we dank aan de Heer onze God. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om u recht te doen, om zelf heil en genezing te vinden, zullen we u danken altijd en overal. Want in de heiligen die zich omwille van het Rijk der Hemelen helemaal aan Christus hebben toegewijd, verheerlijken we uw voorzienigheid. In hen roept ge ons terug tot de heiligheid die we eens van u hadden ontvangen. En ge maakt ons nu al vertrouwd met de gaven die we zullen krijgen in het komend rijk. Daarom met de engelen en heiligen loven en aanbidden we u. En we zingen met vreugde. Heilig, heilig, heilig. God onze Vader, wij danken u met heel ons hart. Gij hebt ons ten leven geroepen. Gij hebt ons bestemd voor het geluk in Jezus, uw Zoon, onze Heer. In hem zien we uw goedheid en uw wil om ons allen te redden. Hij is het verlossend woord, uw helpende hand. Nooit willen we vergeten hoe hij één werd met ons tot in lijden en dood. Onze last maakte hij tot de zijne, zijn trouw werd de onze. Blijvend zijn we u dank verschuldigd om hem. God onze Vader, we vragen, zend over dit brood en deze wijn de kracht van uw Heilige Geest, dat zij voor ons lichaam en bloed kunnen worden van Jezus Christus, uw Zoon. Die op de avond voor zijn lijden en dood het brood in zijn handen heeft genomen en zijn ogen opgeslagen heeft naar u, God, zijn almachtige Vader. De zegen uitgesproken heeft, het brood gebroken en aan zijn leerlingen gegeven met de woorden: neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam, dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij ook, toen zij gegeten hadden, de beker in zijn handen. Hij sprak de zegen en het dankgebed, reikte hem over aan zijn leerlingen en zei: neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Heer Jezus, wij verkondigen uw dood.
Trouw aan zijn eigen woord, Vader, gedenken wij hier Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer. Zijn overgave in lijden en dood, de overwinning van zijn verrijzenis en de glorie van zijn hemelvaart. Wij bieden u deze gaven aan, dit levend brood en deze heilzame beker, terwijl we met vertrouwen uitzien naar zijn komst in heerlijkheid. Vader, zend nu de trooster en de helper hier in ons midden, uw Heilige Geest. Wek de gezindheid van Jezus in het hart van de zusters en in ons aller hart. Sterk ons vertrouwen. Verruim onze liefde. Raak ons met het vuur van uw geest en breng ons elkaar naderbij. Vrijmoedig in deze geest bidden we u, Vader, voor uw heilige kerk. Bescherm haar. Leid haar. Geef gij haar vrede en eenheid over de hele wereld. Geef wijsheid en kracht aan Paus Franciscus en aan allen die je als herder in uw kerk hebt aangesteld. En denk ook in uw goedheid aan allen die een bijzondere plaats innemen in ons hart. Vergeet niet de zusters hier uit deze gemeenschap en uit de hele congregatie die door de dood van ons zijn heen gegaan. Vergeet niemand van hen die wij moeten missen. Breng hen allen tot het eeuwig leven. Samen met heel uw volk, Heer, met de maagd Maria, de moeder van de Heer, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen, met martelaren, met Benedictus en al uw heiligen, en ook met alle mensen ter wereld die op u hun vertrouwen hebben gesteld, vragen we hier om uw barmhartigheid, erkennen wij uw grootheid en brengen u onze dank door Jezus, uw Zoon, onze Heer. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Amen. Zusters en broeders, laten we verder bidden met de woorden die Jezus zelf ons heeft geleerd. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Ja, Heer, verlos ons van alle kwaad en geef vrede in onze dagen, dat we gesteund door uw barmhartigheid vrij worden van zonde en veilig zijn tegen onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus, Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, aan uw apostelen hebt ge gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonde, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte. Geef ons vrede in uw naam. Maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. Amen. En de vrede des Heren, vrienden, zij altijd met u. En met uw geest. Geef elkaar een teken van vrede. Ontferm u over ons. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld. Ontferm u over ons. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld. Geef ons de vrede.
Zusters en broeders, zalig zijn wij. Wij worden genodigd aan de tafel van de Heer. Zie nu het Lam Gods dat wegneemt de zonde van de wereld. Heer, ik ben niet waardig dat Gij tot mij komt, maar spreek, ik zal gezond worden. Voor de communie vragen we dus om voor te komen aan de tafel van de Heer en de eerste rij van de rechter, van mijn kant rechter, komt en dan schuif je terug in zodanig dat we mooi kunnen ronddraaien en dan komt de tweede groep, ook de eerste rij, tweede rij. Dank u wel.
Laten we, vrienden, ons gebed nu besluiten. Heer, in uw gaven hebben wij de belofte van eeuwig leven ontvangen. Geef dat we de raadgevingen van de heilige Benedictus indachtig blijven. Dat we uw dienstwerk met toewijding verrichten. En onze zusters en broeders met grote liefde beminnen. Door Christus onze Heer. Amen. Vrienden, hier in de kerk en thuis laten we ons nog openstellen voor God zelf, die met zijn zegen ons nooit verlaat. De Heer zal bij u zijn. De Heer zal u bewaren. En zegenen ons de Almachtige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. En laten we gaan in vrede. Geachte bisschop Lode, beste zusters, collega Schepen, dames en heren, beste genodigden. Na de mooie eucharistieviering in de kerk en kapel van de priorij wil ik ook op mijn beurt even dank zeggen. En uiteraard samen met u delen. Delen in de feestvreugde van de zusters en de priorij naar aanleiding van het 100-jarige bestaan van Bethanië. Ik wil dank zeggen, omdat de priorij zo'n mooi en belangrijk deel uitmaakt van het erfgoed van onze gemeente. Niet alleen op religieus vlak, maar ook op historisch en cultuurvlak neemt de priorij een prominente plaats in het collectief geheugen van onze gemeente. Dit niet alleen in het verleden, maar ook nog in het heden, waar de priorij en de zusters een zeer belangrijke maatschappelijke functie vervullen als internaat voor de meisjes die de school lopen in de abdijschool Zevenkerken. Ik wil ook dank zeggen aan de toegewijde zusters voor hun voortdurende en onnavolgbare warmte en toewijding. Dit niet alleen binnen hun eigen congregatie of naar de leerlingen die hier gehuisvestigd zijn, maar naar alle inwoners van onze gemeente toe. Iedereen die dit wil en hiervoor openstaat, maken de zusters deelgenoot van hun eigen diepe innerlijke vreugde. Zedelhem als warme en sociale gemeente kan hier dan ook alleen maar dankbaar voor zijn. Toen men mij vroeg, naar aanleiding ook van dit 100-jarige bestaan, welke troef van de priorij is er specifiek ik er zou uitpikken? Wel, beste mensen, ik kon hier moeilijk op antwoorden. Het mooie domein waar we ons nu in bevinden, de priorij met haar prachtige kerk en kapel en natuurlijk ook de hier nog aanwezige zusters, zijn allen troeven, elk op hun eigen manier. Laat ons daarom samen dankbaar zijn hier vandaag aanwezig te mogen zijn en samen met 100-jarige bestaan van Bethanië te mogen vieren. In naam van het gemeentebestuur nodigen wij u alvast allen van harte uit voor een hapje en een drankje om hier samen op te klinken. Dank u wel. Thank you.
Thank you.